Dat is er aan de hand. Dat moet goed voelen, inspiratie voor een hitsong, mama. Yippie, zo leuk. Wat is er, Ray? Je maakt iets heel speciaals voor mij en geeft het nu een soort van weg aan vreemden. Nou, laat maar. Nee, mama. Ik gooi het eruit. De liefde die ik voor jou voel maakt van de wereld een betere plek. Kom op, meisje. Ik zal je eens wat laten zien. Ik zing dit voor mijn liefje, want zij is zo relaxed. Kijk dan, mama. Jouw liedje brengt alle mensen bij elkaar. En alle dieren ook. Zelfs Clever Joe voelt het. Howdy! Howdy! Jij bent de man, Clever Joe. Kijk naar alle vrolijkheid die jouw liedje brengt in de wereld. Misschien wel leuk. Ha, en je wilde dat ik dat niet deelde, hè? Maar je hebt het alsnog gedeeld. Ik zei toch, soms moet je iets delen. Fijn dat je dat wel met me deelt. Weet ik. Nu het weer goed is en je niet meer boos bent over het liedje, is het een goed moment om te vertellen dat ik gevraagd ben voor een tour. Wat? Je weet wel, een tour. Reizen door het land en het liedje spelen voor het grote publiek. Dus dan moet ik hier blijven terwijl jij mijn liedje gaat zingen voor duizenden mensen? Oeh. Dit waren de relatieproblemen waar ik al op hoopte. Het gaat nu de goede kant uit. Zo, super, super sappig. Hey, ga weg. Ik zie niets. Ik laat jou niet achter, mama. Ik vind het al lastig wanneer je naar de wc gaat. Weet ik. Ik wil juist dat je met me meegaat, zodat iedereen kan zien hoe ontzettend veel ik van jou. Yippie! Hoe gaat de Jump City? Jullie houden van mij, weet ik. Oh, Beast Boy is zo schattig! Beast Boy is fantastisch. Man, Beast Boy en fans zijn erg aanhankelijk. Wauw, Raven. Als mijn man echt zoveel aandacht kreeg, dan... Het is goed. Ik weet dat het liedje voor mij is. Ja, maar zij niet. Oké. Voor we gaan beginnen, moeten jullie allemaal weten dat dit liedje voor een heel speciaal iemand is. Dit liedje is voor jou. Echt waar. Hij is voor jullie allemaal. Ik hou van jullie. Voor mijn liefje, want zij is zo relaxed. Als ik haar niet zou hebben, nou dan werd ik echt gek. Ik zing dit voor mijn liefje, want zij is zo relaxed. Als ik haar niet zou hebben, nou dan werd ik echt gek. Je bent echt mijn nummer 1, en zo zijn wij samen 1. Je bent echt mijn nummer 1, en zo zijn wij samen 1. Je bent echt mijn nummer 1, en zo zijn wij samen 1. Je bent echt mijn nummer 1. Meisje, ik ben helemaal de bom daar. Moet me omkleden voor de volgende show, yo. Ik kan geen dingen twee keer dragen. Dit moet het vuilnis in. Hey, ik heb nagedacht. Als de tour voorbij is, kunnen we... Wat denk je? Zebra of luipaardprint? Het is beide prachtig. Luister je überhaupt wel naar mij? Natuurlijk. Wat dacht ik nou? Super gaaf muizenpak. Ziet er goed uit. Oké, ik moet gaan, mama. Ik moet voor de mensen buiten hun liedje spelen. Hun liedje? Dat liedje is niets anders dan een vloek. Azeroth, Metrion, Zintos! Zijn jullie er klaar voor? BB Ray in de Hissans! Nee, ik zing niet voor mijn liefje, ook al is ze laidback. Als ik haar wel zou hebben, is dat echt niet zo gek. Ah! Hoe kan mijn mond de verkeerde woorden zingen? Het is koud, sneeuw op je kin. In de kermis, liefje, heb ik echt geen zin. Niet samen eten en geen toetje toe. Ba, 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 liefje, to the loo. Schakelaar! Het lijkt erop dat de inwoners van Jump City zich tegen elkaar hebben gekeerd. Titans, go! Howdy! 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 Howdy, ho! Iedereen, doe rustig! Ik ben er om te helpen. Laten we praten over jullie problemen. Hoe is dit allemaal zo gekomen? Wacht, luister. Is dat Beastie's liedje? Waarom worden mensen er nu boos van, terwijl het ze eerst inspireerde? Nee, kan niet waar zijn.